en welkom bij weer een nieuwe les van Guitar Boulevard. Ik ben Sander Thues en in deze les gaan we het hebben over Sugar van Robin Schulz. Ik kreeg via mijn YouTube kanaal een verzoekje van Dani. En Dani vroeg of ik dit liedje wilde behandelen in een lesje. En dat wil ik wel. Superleuk riffje om te spelen. Het is een riffje wat het hele liedje lang doorloopt eigenlijk. Dus we hoeven maar één riffje te leren uiteindelijk. Ik ga hem in 4 stukjes hakken als we hem gaan instuderen. Merk even op dat ik mijn capo op de eerste fret heb zitten. Daarover later nog wat meer. Maar dat maakt het in ieder geval het meest makkelijk om dit riffje te spelen. Dus kijk mee naar Sugar van Robin Schulz. Goed, en we gaan de 4 stukjes dus even afzonderlijk doornemen. Zoals ik al zei, een capo op 1. Wanneer we wat hoger op de hals spelen, vind ik het altijd een beetje vervelend als je dan een tapje aan het lezen bent. En je leest bijvoorbeeld een 5. We beginnen bijvoorbeeld met deze 0. Dan spelen we dus deze 5. Ja, dat is eigenlijk dus de 6e fret. Maar relatief aan de capo is het de 5e fret. 5e fret, dan denk je altijd, ja, dat is bij het tweede puntje. Is in dit geval dus niet zo, we zitten een fretje verder. Dat is even iets waar je een beetje aan moet wennen als we wat hoger op de hals spelen en wel een capo gebruiken. Goed, stukje 1. We beginnen met een open snaar. Ik pak mijn G-snaar op de 5e fret. Dit is dus in dit geval de 5e fret. Ga met mijn ringvinger naar de D-snaar 7. En ga terug naar die 5e fret op de G-snaar. En maak een hammer-pull figuur. Dat wil zeggen, ik sla de 5 aan. Ga met mijn ringvinger naar diezelfde snaar 7. Daar sla ik op. En ik trek hem er weer vanaf. Dan maken we eigenlijk 3 noten in 1 aanslag. En dan sluiten we daarmee af. Dus dat is het hele figuurtje. Alleen maar 5'tjes en 7'tjes. Gaan we wat mij betreft meteen even door naar het tweede stukje. Het blijft ook allemaal een beetje, daar gaat alles een snaartje omlaag. Dus we slaan nu de dikste snaar, de E-snaar aan. En beginnen op de D-snaar 5e fret. Een iets ander ritme, iets ander melodietje. Wel weer zo'n hammer-pull figuurtje. Maar nu slaan we dus die 0 aan. Dan de D-snaar op 5. Slaan we 2 keer aan. En dan slaan we hem nog een keer aan. En maken we weer het hammer-pull figuur. Oftewel 5, 7, 5. In 1 aanslag. Maar we hammeren dus met deze snaar op de 7. En trekken hem er weer vanaf. Oh. En sla dan 2 keer de 7 aan op de A-snaar. Dan hoor je een hele mooie slide in het liedje. Dat komt omdat hij van die 7 gaan we naar. Ja, en dan wordt het eigenlijk een soort van C-akkoord. Dit is het C-akkoord. Ja, ik pak hem in dit geval met mijn eerste 2 vingers, omdat we alleen die nodig hebben. Doen we 3, 2, 3. A-snaar en D-snaar en weer terug naar de A-snaar. Datzelfde figuurtje, alleen dan 2 frets verder. 5, 4, 5. Wederom A-snaar, D-snaar, A-snaar. Dus achter elkaar. Hoppakee. En we sluiten af. Weer de A-snaar op 0. En dan. Nee, grapje, hier zitten we. Nee, hier zitten we. Ja, daar gaan we dus schuiven. Dus beginnen we niet vanaf de 5e fret, beginnen we vanaf de 7e fret. 0, 7, weer die 0. Hammer-pull figuur, maar nu 7, 9, 7 op de D-snaar. Weer de 0. En we spelen de 5. Nou, dat zijn alle 4 stukjes even apart doorgenomen. Ik hoop dat ik er niet te snel doorheen ben gegaan. Maar het komt sowieso met een tapvoorbeeldje in beeld. Dus het moet allemaal wel een beetje duidelijk zijn. Als we dan alle stukjes apart hebben geoefend, we gaan het aan elkaar plakken. En we kunnen het een beetje op tempo spelen. Dan gaat het ongeveer dus zo klinken.
dat dan. Ik zet ook nog even een tapje in beeld van een, in zoverre simpelere versie. Daar heb ik hem wat lager, dan spelen we hem wat lager op de hals. Ik vind hem uiteindelijk niet fijner zo, omdat we dan wat meer open snaren gaan spelen. En dan hebben we dus iets minder controle over de afzonderlijke noten. Voor sommigen van jullie zal het misschien wel fijner zijn, omdat je misschien niet gewend bent om zo hoog op de hals te spelen. Ik speel dit even langzaam voor, want ik heb deze nog niet zo heel goed in mijn systeem zitten. Het tapvoorbeeldje komt in ieder geval even mooi in beeld. Dus dit is nog een versie, die klinkt eigenlijk nagenoeg hetzelfde, alleen spelen we dus wat lager op de hals. Even dit. En daar ga ik al. Nog een keer. Ja, dat moet hem zijn. Nog even een keertje langzaam en hopelijk wel vloeiend. Ja, dat. Merk op dat we die 3, 2, 3, 4, 5, 4, daar blijven we precies hetzelfde spelen. Maar de andere partijtjes zijn allemaal wat lager op de hals. Kan je voorkeur hebben? Ik heb zelf een voorkeur om wat hoger op de hals te spelen. Moet je allemaal lekker zelf weten. Alright, dus tot zover het lesje over Sugar van Robin Schulz. Dani, ik wil je graag heel erg bedanken voor je verzoekje. En ik hoop dat je wat aan dit lesje hebt en dat je het hartstikke mooi leert spelen. Heb jij, en dan heb ik het tegen de rest van onze kijkers, nou ook een leuk verzoekje, liedje wat je graag zou willen leren, een vraag over de gitaar, whatever. Check ons op Facebook, check ons op YouTube, check ons op www.guitar-boulevard.com. En ik zie jullie heel graag weer voor een volgende les bij Guitar Boulevard. Adios!